Dat is al 20 uur. Wat? Ja. Hier zie je wel goed, hè. En dat is van nu niet tegen. We hebben een trekrecord, we hebben al 1 zaak gewonnen. Oh, één. Met de Fiat-team gelukkig. Niet goed. Je hebt natuurlijk niks ervan bij, hè? Nee. Daar maak ik geen zorgen, hè? Mijn vier vragen is af. Boeren moeten via Hees. Geen idee. Ja, vind je We maken gewoon in een dagvaarding op zoek. Ja, goedemorgen dames. Goedemorgen. Ja, ik heb begrepen dat jullie op mijn kantoor. En ik mocht de dagvaarding uitreiken, maar helaas kan ik hem zelf niet uitreiken, omdat Dorrie het niet ziekenvanger is. En in de wedstrijd staat dat ook niet mag. Ja, en aangezien dat toch zwoer feiten komt voorliggen, wil er weer Zwoer? wil het weekendtribunaal natuurlijk geen missers begonnen tot de dagvaarding wordt uitgereikt door iemand die dat officieel maakt. Daarom heb ik de collega uit Amsterdam laten komen om u die dagvaarding uit te reiken. Ik ben begin nerveus hoor, die dag. Dat is even duur, tot het gewoon af, hè. Hey. Thuis. Zo bij het voorstel spaargaan, deurwaarder. U heeft het al begrepen van Ramona? Ja. Ik ben uit Amsterdam gekomen om speciaal voor u de dagvaarding uit te reiken. Helaas niet in het Maastrichts. Ik zal hem in het Nederlands voordragen voor het geval dat. We zullen Ramona vertalen. Oh, dat is goed. We wisten niet of je Hollands begreep. Ja, nee, ik altijd niet. Ja, dat Vandaag, 29 oktober 2016, ten verzoeke van het Wiekertribunaal, heb ik Arthur Pieter Andries Spaargade, gerechtsdeurwaarder te Amsterdam, opgeroepen. Dolly Satijn, Marie-Ange Kanstemans en samen optredend en handelend onder de naam Duo XL. Om op zondag 20 september 2016 om 2 uur 's middags in persoon te verschijnen ter zitting van het Wiekertribunaal, gehouden in het gerechtsgebouw in de Platte Zaal. Heeft u tot zover begrepen? echt goed, want het is Hollands, hè. Ik weet niet of je dat begreep. En die advocaten, dat twijfel ik ook even of die dat begrepen hebben. Het is in ieder geval zondag 20 november om 2 uur in de Platte Zaal. Moet je op die daar zien. Met aanzegging dat, gezien zwaarwegende argumenten en diepgaand onderzoek verkregen in het circuit van waarheid, halve waarheid, achterklap en roddel, ten einde het doodsheel wordt gelicht en zij de kans krijgen zich in het openbaar te verdedigen. De voorliggende feiten zijn grove verwaarlozing van huis en haard met schade voor de gezondheid, matchfixing, misbruik maken van zwakke burgers door ongepaste en suggestieve dansbewegingen te maken, misbruik maken van zorgkosten en het promoten van een ongezonde levensstijl, het vervalsen van het Limburgs erfgoed, dierenmishandeling van 2 paarden. En met zal het Hof van het Tribunaal hen flink aan de jas gaan, waarbij het volk van Maastricht en Wieken het bijzonder een sympathie kan laten. Met aanzegging aan Duo XL dat zij zich tegen het bovenstaande kunnen verzetten, maar dat dit geen enkel nut zal hebben. Dat begreep je, daar heb je die advocaten voor. Maar het Hof zal erop toezien dat de ketel flink geschoren wordt en dat op een passende manier rechtsgesproken wordt. Voor wens ik veel succes. Dus hierbij de dagvaarding voor u beiden. Dat pot ze wel weg. Dat hoort. Matchfixing is een verkeerd geschreven. Dat ja, dus dat gaat wel veel voor. Alleen met die 2 per jaar, dat zit me niet lekker. Suggestieve dansbeweging. Alsof je ooit beweegt. Ja. Ik zou me gewoon nu zo op een Fiat zetten, hè. Dus dat denk je allemaal al. Ja, maar zo'n keer, hè? Gewoon zo met de muziek. Ja, en ja, die zeggen we de muziek. Die zeggen we de muziek. Zekerlijk een student om met de haren zal staan.
het 16e jaar staat de narrenrechtbank voor u klaar. Ik expliqueer, althans probeer, wat er gebeurt en wat ik zweer. Het is weer ganz anders als wie gewoon, met aanklagen als boventoe. Duo XL, zink, dans en entertaint. Gans kosher is het niet. En wie van dit tribunaal geweent, zal het OM, rechter en officieren dit duo beoordelen en scheren. Ik, Urgees, ik ben ook knar. En van aids hier heb ik rechten. Om de machthebbers en het volk al wat mis is aan te vechten. Zo is dat ook in dit geval. Pak me de spiegel en laat erin kijken. En wat men links en rechts dan ziet, de waarheid zal altijd blijken. In het spiegelgevecht van vandaag spreekt men weer klare taal. Zo wie men dat gewend is van een Zwieka-tribunaal. Het gaat ook nu weer niet om iemand af te kraken, maar wel om de trechtergijs weer spits en scherper te maken. Ik hou de toezicht op of alles goed en eerlijk verloopt, hoeveel ik mij als een vrouw justitia vereeuwig heb. Onze koning houdt toezicht in deze hooggerechtelijke zaken, maar de politiek heeft met die rol helemaal niks te maken. Dames en heren, hij is in het hof, officieren, advocaten en gedaagden, die bereid zijn zich aan het spiegelgevecht te gaan wagen. Allemaal zien ze ervan overtuigd van wat ze doen, zo gaat deze, voor en in een echte Maastrichter geest. zit je bang, hè? Nu zit je bang. Ja, we hebben het Zit nu al op een punt zitten? Nee, daar.
Dames en heren, vrienden van het Wiekertribunaal, leden van de confrérie. Van harte welkom bij de 16e zitting van het Wiekertribunaal. Een historisch weekend, dames en heren. Want voor de eerste keer in jaren stond die van ons, NVV, weer bovenaan. Vanmiddag, lieflui, kijken van dit op een paar kilo meer of minder. Er zal aan het tribunaal een zwoerwichtige zaak worden voorgelegd, waarbij zwoerwegende argumenten voor en tegen de mogelijke veroordeling van de gedaagde dames naar voren zal worden gebracht. Ze zijn de zwoerten van de aanklacht hebben voor het podium vandaag extra verstevigd. Ze tot verzond op de zwoer de kilo's aan belastend materiaal met een gerust hart heimvurig op de punt kunnen brengen. Een waarschuwing aan de heren advocaten en aan de dame en de heren van het Openbaar Ministerie om vanmiddag niet te treuzelen en geen flauwekul te verkopen, want ik wil om 7 uur met mijn treurke eten op de bank zitten voor studiosport. Goed, dat gezegd hebben we de kinderen van beginnen. Greffeer, laat dus de eerste aanklacht bij het huren. Aanklacht. Onder midden van de volksgezondheid, verwaarlozing van het huishouden, aanzetten tot drankmisbruik en het illegaal gebruik van andermans naam. Dank u wel, knabbel en babbel van het Openbaar Ministerie. Laat geen het huren wat gebiedt gezummeld hebben. En als het kind leeft nog vanmiddag voor 4 uur. Maar, ik waarschuw je. Kom wel met het groots. Want als ik die 2 smaalbedsen staan zien zitten te razelen, dan hoop ik tot het eind van de dag. Wacht even, want ik moet nog even zeggen, dames en heren, mariage. De gedaagde mariage, geen wat zenuwachtig. Poep, dat we als we nu niet kunnen ophouden, moet je nog wel op 10 waarschuwen. Ja? Goed, mevrouw de officier. Hoge magistraat, ik verbied deze uitlatingen aan het adres van het Openbaar Ministerie. Je verdient respect, totdat het tegendeel bewezen is. Nou, zo is het, confrère. Begint er weer al wat toe, en zelfs aan de rechtbank heeft het zo niet eens een breien. 4 klagen gedaagde Dugo XL aan in het verband met de verwaarlozing van het huishouden. Zo is dat. Het in stand houden van het onderkomen huis, waardoor de volksgezondheid mogelijkerwijs in goed gevaar kan komen. En het illegaal gebruiken van andermans naam. En dat is ieder jaar hetzelfde liedje. Een motto. Als andere aan de grote pot beginnen, komt je daar dan aan de overkant voor een paar weken de rits op. En we staan dus zo verkeerd aan, hebben we slecht een grote rits op te zien. Iets, en daar veren we dus 2, en Gera in de zaal natuurlijk ziet er gewoon het dikst op de rits op, hè. Dus drugbloed. Expliqueer dat mij aan ons. Straks verkeerd in stand maar. Dan gewoon van de juweer. Weerde en normen. Dames en heren, hier advocaten. Ik eis hij vanmiddag R-E-S-P-E-K. Respect. Dat is het motto in Midden Troenzaal. Meneer daarachter, ik ben de draad kwijt. Gaat u nu over het huishouden van duo Charentel dan? Of over respect? Ja, alle 2 goed. Schrijf mij het op, want de kids toch gaan niet lezen. Ga bij je, officieren. Nou, edelachtbare. In 2012 hebben gedaagden een protestlied tegen het ordentelijk huishouden uitgebracht. Ik heb geen tijd om te potsen en voor de streek. Confetti op de play. Ja, landwaardigheid komt. U zelf nog eens. Belussen de koelkamer reciteren onderin. Bijstuurs, puurtje, alles in de lijn. De dikke ziekster nemen de tv. Je bent ze s'avonds op de plek. Hé, protesta, hoe zit je mee bezig? Wat is dat voor een flauwekul? Kom nu. Ja, we zeggen dat niet maken. Ja, we zeggen. Kom nu. Rustig, geen ambras. Geen ambras, en rustig, het kan nog anders. Jongens, in 19
1966 waren dan weer twee te zien en te huren. Wat een gouvernante voor een goede invloed kan hebben op het huishouden. En geliefd heftig, wie juridisch zegt. Luister maar eens naar ons eigen Maria van de Trap. Just. Let's start at the very beginning. Raise the start. When you read, you begin with ABC. When you sing, you begin with do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi. The first three notes just happen to be do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi, fa, sol, la, si. Even wachten. Let's see if I can make it easier, okay? Do and dear, a female deer, ring a drop of golden sun. Me a name I call myself, far a longer way to run. So I need a pulling thread, la, a note to follow. So tea, a drink with jam and bread, that'll bring us back to do, oh, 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 do. And dear, a female deer, a drop of golden sun. Me, a name I call myself, far and long our way to run. So I need a pulling thread, la, a note to follow. So tea, a drink with jam and bread, that'll bring us back to do. A deer, a female deer, ray and drop of golden sun. Me a name I call myself, far and long the way to run. So I need a pulling thread, la, and note to follow. Tea, a drink with jam and bread, that'll bring us back to know. No way you are so lucky, don't so bad. Dag, mevrouw van den Pan. Wat komt hier eens even dutsen? Mr. Judge, I'm so sorry. I can't understand you. I'm English. Meneer de rechter, volgens mij kunt u uit Wallonië. Verstandig niet. Laat maar zien. De richten. Het kan deze verstonden ook gaan niet richten. Nee, en misschien Wallonië. Die juffrouw die spreekt Engels. Oh, so miss from the stairs. I did not believe that you speak English. I'm very sorry. But I vroeg u what you can do here in this people's court. Pardon? Paarden? Nee, Pim. Nee, dat moet geen law maken. Meneer Van Melkje al zo. Dat heb ik verdaald. Hij zit er alleen maar ezelen. Mr. Judge, ik ben gevraagd geworden door die officieren daar. To come to vertell hey that I can fix every housekeeping that is verwaarloosd. Yes. I greep in voordat everything goes to the balls. Now I snap it. You are in staat om zelfs de housekeeping van those two ladies there voor elkaar te krijgen? Yes? Yes, of course I can. And it will be an honor, you judge. When can I start? Ja, hallo. Zo gauw als ik klaar ben met mijn vonnis, hè. Thank you, Maria. En I'm een goede fan of you. In 1964, I had tranen over mijn weg gelopen. En dan saw you with all the little gamins van de familie van de Trap. Yes. Please, Mrs. van de Trap, be my guest and take a seat. Yes?
Onkruidbare marchandeur. Hij wil de 4 vragen op te schrijven tot weerstand te peden oproepen als getuigen. En deze de heren Fabri en Po, de schrijvers van de Vastelandslager van 2012. Zij zullen de juridische tortelduifjes daar de veren genoemd rieten. Slager, dat is slachter in de bestreeks, meneer de advocaat. Wieso, ach je, mensen gaan soms even aan de bad. Zwieg over! Zo'n spreukenschool voor een huurapparaat. Heb ze niks kunnen vinden en wat denkt die staan daar al die oeren? Edelag waren, het waren gratis actie. Huur je voor geen meter, met liplezen gaat het veel beter. En dus heb ik een proefmodel hangen op de kop en ik kan het zo van alles erbij, de snelcursus liplezen. En van zoiets af met de lippen, je kan het allemaal niet zien. Dus af en toe moet ik opstaan, maar ik doe mijn uiterste best en vanmiddag gaat met te krijgen. Fijn, Dolf en Dul keren terug naar de gedachten, alsjeblieft, ja? Hier de getuigen, kom eens naar boven en verdunt scheer die Joost die bent hij boven ons. Wat de betekenis van uw liedje, zo magnifiek, gevoelig, sensitief, menslijpend, het volk van mijn streek heeft betafeld, getoucheerd, geamuseerd, geretoucheerd of, ja, die consequent. Ja. Hallo, Galpeur. Ja? We zijn in het volkstheater. Hier komt het een beetje naar alsjeblieft, joh, zo tot het publiek u ook kan zien en niet zo bescheiden. Maar ik wil nog wel één ding vertellen. Het gaat even met een hoerheidsvinding. Dus je moet wel de 1 afleggen. Dus ik vraag u om alle 2 handen op dat ding te leggen en wie na te spreken. Ik zweer. Tot ik de hoerheid spreek. Tot ik de hoerheid spreek. Hey, op de buste van een oude Schele Mozart. De buste van de oude Schele Mozart. Van de oude Schele Mozart. Goed. Wat heb je te verklaren? Hoogedel, streng, achtbare knecht van vrouwen Justitia. We kunnen nu niks vertellen. Luister mij eens naar die lui, wat hij zien vandaag. Goed playback, joh. Goed playback.
tekst stond, dus ik moet vragen wie zit je, maar je bent ondertussen wel weer dat is. Dat maakt ook niet uit. Ja, dat is een secretaris graag. Ja, dat is Maria van het Plein. Meneer de rechter, dat is de schriftvrouw, moet u zo lieve vrouw, een Baselie. Kijk maar. Nee, hou af, de plukken. Ik ben geen mevrouw. Nee, ik ben Maria. Je hebt wel die van dat eentje. En mensen, dat er 2 wasmachines staan. Dat is me ook gevraagd. Gebieden land te maken gebruiken. Ik kan de royalties opholen. Laat me eens huren, dan weet je precies wat ik bedoel. Orde in de zaal. U verhalen. Ook al is hij ieder jaar de zuid inval, dat is wel van een aantal gezelschap wat ieder jaar kleiner wordt. Schrijf op dat ik bij die vonnis rekening hou met de maatschappelijke, financiële effecten van de administratie van gedaagden. Zag jij nu gaan? Ik dacht tot de lippen bewogen. Genoeg gezegd van de volgende aanklacht. Weet je, meneertje, ons cliëntele wordt hij er neergezet als 2 goudieven. Nou, niks is minder hoer, hè. In de artiestenwereld van Maastricht en Gans, Limburg, denkt men er ganz anders uit van. Weer open als getuige aan décharge. Décharge. Ja, dat zeg ik. Décharge. Décharge. Ja, dat zeg ik, décharge. Décharge. Roepen weer op, meneer van mevrouw Garnier. En nee, niet die van de cosmetica, maar van de eigen Maastrichtse leedjes Bert van Ursula. 1, 2, 3. Samen
joh. Maar Ursula, dat loont steeds te groot. Ik ga het er niet aan kennen. Dankjewel. Ik moet zeggen, ik ken wel liedjes, hoor. Maar daarom, dames en heren, zien nu mevrouw en ik ook bij de kinderles gegaan in het weekend. Dan huurt ze met die dag bij dat gaarmoed gaan liedjes. Nee, dat huurt de noetsmuziek. Dat zien alleen maar omleidingen, lopen in de grootmotor en stuk. Meneer de Galer die heeft wat geen geel verklaren en het voordeel van doe ik zelf vandaag. Maar voor even die beste lui. Nee. Die twee beste poemeltjes van mijn streek. Die de vaste haven een warm hart dragen. Die alleen maar gewoon voor lol en plezier aan de leven in te begeten. De bestrijder solitair een warm hart terug. En wordt zo gaan aangeklaagd worden. Ik vind het schemelijk. Echt hoor. Schemelijk, ja. Lieve Leuten, ich will euch noch nichts mehr Jungen beitragen. Sind zwei Schattekes vom Erskes. Hier lebt die Zugeheerte, Sonnekes, warmes Trinken. Hoppa! Die beste Sonneke, ja wie alleen. Als ik die zing, dan bubbelen mijn benen. Of ik nu even nog steunen in de steen. Die beste bieren waren zonder één. En iedereen tegen de zien. Die beste bieren waren zonder zien. En wie alleen heeft iemand in de maag. Die beste Sonneke, dat niet met die rechtop. Nou, leuk hoor. Ik dank u voor uw muzikaal getuigenis. Ik weet genoeg, geveerd de volgende aanklacht. Geef een stukje muziek. Gedaagdeduo daar. Je had dus proberen om te kopen, hè, toen net, met dat lekker drankje. Nou dames, een uurtje meer of minder, een banaan, een snapsje. Daar ben ik niet voor te koop. Ik ben te koop voor liefde. Echt, nee, ik was wel. Wat ik maar wil zeggen, echte liefde. Wie een dikke poen op een vol lippen. Maar die krijg ik toe al genoeg. Die krijg ik toe al genoeg. Dus blijf maar zitten. Meneer de rechter, ze hebben het wel een beetje nuttig, hè, want wie ieder jaar is de eerste rij om hun kant gereserveerd voor lui die wat hun echt om het hart gewoon en die wat u willen ondersteunen. En ik tel als tweegelovig. Ze hebben het wel een beetje nuttig. Ja, maar weet je wat het is? Gezien, laten we me voorzichtig goed drukken, gezien de omvang en het gewicht van de twee gedaagden, had men gedacht dat de ondersteuners ook van zeker een omvang waren. En daarom hebben ze die ganse reis toen. Greffeer! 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 Sorry, ik versta ik niet. De batterijtjes zijn leeg en ook nog steeds gevallen. Ik huur geen een mintermie. Kijk maar, ik was gewoon nerveus met dat gejaagd. Gejaagd, gelukkig met een miljard. En ze doen iets zelfs. Zoveel maken we dat voorlezen van de aanklachten. Plaats u tussen beide over naar het oorlogstribunaal in Damascus. En dan doen ze gans geen aantal dingen met die batterijtjes van. Aanklacht. Het beschadigen van mens en bies en het saboteren van een historisch en cultureel traditiegebonden evenement, genaamd de Reuzenstoet. En daarmee het op onnuttig hoog kosten jagen van de organisatie, politie en de biesendokter. Fijn, dus we gaan het hebben over de Reuzenstoet. Maar nu heb ik niet koelijk, hè. Maar als ik zo kijk naar die dames, dan denk ik toch aan van alles, behalve naar reuzen.
Mag ik hier de woord aan een advocaat geven, joh? Dus hoe meneer Hoeg over het paard geluigde. Dit is subjectief en staat heel niet af aan de onpartijdigheid, onkreukbaarheid en rechtschapenheid hoe de magistratuur zich op die voorstond. Ja, of simpel hij soms op weg naar de volgende rechtelijke dwaling. Want ook achter de schering, want ook dat is schering en inslag. Schering en inslag, de schering en inslag, niet schering. Ja, oké, maar toch weer nooit en van die twee die waren voor ons. Zeg je door eindelijk klappen dat je aanstel van u, joh? Dat kennen van de mensen bij je. Openbaar ministerie, maken we dan urgenneus om het aanduren alsjeblieft. En ik waarschuw u meteen, hè. Ik wil hij geen keuze als je tegen aan charge, decharge of in wat voor marge dan ook, in wie de zal hebben. Begrepen? Ga wij. Hoe ging het achtbaar tribunaal? Zoals hier, als recht tegen eer... Oh, bedankt. Als rechtgeëerde misdrijftenaren, CQ wekeneren werd, hebben veerheid om de zoveel jaar een magnifiek reuzenvies. De stad transformeert dan in een weekend in een kleurrijk sprookje. Maar dat sprookje kreeg op een gegeven moment een tristig verloop. Die boer kan ze nu vangen. Ja, zeker, justement, Ruske. En ik maak wel zeggen, heel erg tristig. Jongens, met leid en moeite zorgen vrijwilligers ervoor tot als inwoners gratis getrakteerd worden op allerlei personages die verkleed als boerin, boer, bedelaar, hofdame, ridder, etc. in de stoet zich op u presenteren. En ja, daar worden ook BM'ers, bekende misdrijftenaren, om jullie met te lopen. En die immense hier is ook door XL te beurt gevallen. De gedaagde dus. Zeg. Maar niet lopen teren. Zeg, hoe werk je die twee? Bij de VVV stond van de slee? Nee, die zien van chapeau, de wetsbalk met dat zeker te gaan zijn. Veel opgestuurd, aan charge de heer Jacques de Zadeleer. Sta erop, goed zeker. De Nederland overigens gaat uitstorten, moet je natuurlijk wel even de neer afleggen. Vraag even aan de baai of het gebeten heeft. Steek een rechterhand op en spreek mich maar aan. Ik zweer. Ik zweer. Tot ik de waarheid. Tot ik de waarheid. En alleen maar de waarheid vertel. En alleen maar de waarheid vertel. Dat zweer ik. Dat zweer ik. Op het gebied van Ankie van Gronsven. Op het gebied van Ankie van Gronsven. Meneer Jacques de Zadel. Wat heb ik op te leven? Of moet ik misschien zeggen op uw zadel? Ik zal u dat vertellen. Ja, sinds jaar en dag loop ik al met in de reuzenstoet. Ik ben daar een vrijwilliger en dat is een grote eer. En ik loop niet alleen met, maar ik heb ook mijn twee peer metgenomen. Ja, Bensieke van 20 jaar oud en Bertke van 22 jaar oud. Ja. Het zijn twee Friesen die samenlopen voor met een Calais uit 1932. Friese, ga mij vreren in het misdrijf is Friese trouwens pas, het is pas 20 november en het volksgaan. De musje vallen nog van het dak af. De wind? Ja. Ook door de wind. Nou, dus u stumke het gaat over het ras. Die peer behuren tot
het gras van de Friese. Wordt hij wel hoogstelig nu voor je tijd, voor jou ben, hè? Je het geboren. Oh, 20 jaar en ouder. Dan zit het toch al heel oud beerd. Komen die nog verroerd, meneer de Zadenleer? En zie je misschien hoort die jonge peer. Hier. Een kwartje sneterzaken doen, hè? Meneer de Zadenleer, gaan wij met een gehele met een verhaal. Zal wel, ja. Ik had van de organisatie de opdracht gekregen om 2 bekende Maastrichter meisjes te vervoeren in mijn vorstelijke kalees en ze zouden verkleed zien als hofdaad. En meneer de Zedeleer, ziet die hij vandaag in deze zaal aanwezig? Ja, dat zien die 2 daar. Ik zal ze niets meer vergeten, want erger is mijn Bertje en mijn Betsy zullen die 2 ook niets meer vergeten. Want? Nou, je moet het zo zien, hè. Het was bij de Ommelsbrug. Ja, je moet zien, daar liep een beetje steile moeg. Dus die peert, die moesten zich goed hebben, wat met de wagen was. En wie zien we dat schoen nogal goed belooien. Zeg maar gerust. Waarvoor? Bezoek en protest. Dit is een disqualificatie van ons cliënt die niet proper is. Zijn die alle 2 niet proper? En dan is die ook klaar van juist verwaarlozing. Toch niet verkeerd op wel soms? Niet ja, soppig groen. Het is advocaat en niet hulpkretser, want die 2 tegenover. Proper betekent dat het Maastrichts wordt netjes, correct, comme il faut, zo gezegd. Beste vriend, als u uw confrère nu nog niets gehuurd heeft van procesrecht, waarom noem je in Ampelman dan in godsnaam met hen naartoe? Schick hem dan toch terug naar de school, joh. Meneer de Zadenleer, gaat weer. Ja, hoe had je gebleven? In de avondtrend van de Oubrug. Oh, juist, ja. Het waren de avondtrend van de Oubrug, ja. Die peert, die waren aan het rieten aan die wagel. Ja, het zweet liep hem van de flanken af. Het schoen stond hem op het bit. En ze waren aan het hinneken. De hoofdijzers die kraakten. En dat ging allemaal goed. Totdat die 2 dachten om de biesjes gaat aan te moedigen en voor het sfeergevoel gaat goed te doen. Tot ze leesje moesten gaan zingen. Al bij de eerste klanken van, hij is voor mij naar de noos gevaren. Begon met Betsy te bokken. En na het eerste coupletje begon Betsy de beeld te stijgeren. Bertje begon naar achter te gaan. En Betsy de ogen die waren gans het wegdraaien van de paniek. Ik zag nog, hou op auto! Maar ja, die 2 die dachten dat de biesjes aan het dansen waren. Die zongen uit volle boos en daar hebben ze wel van. Toen heeft Betsy zich losgereden en is beginnen te galopperen over het Keurvelsplein op het gouvernementerbaan. Bertje, met de calèche en die vrolijk, is toen op de kant gekiept. Bertje om in het getuig naar onder te loeren. En die 2 die waren naar boven te loeren. Die waren aan het kijken. Ja, of een zingen, want ik hoort het waarschijnlijk niet. De politie is erbij gekomen, die hebben een procesverbal opgemaakt. Maar wat nog het ergste is, de reuzenstoet heeft 2 overtragingen opgelopen. Zeg meneer de Zadenleer, en wie is het dan afgelopen met die arme Betsy die richting hier boven op hol is geslagen? Nou, de antwoord op te geven, meneer de rechter, roepen weer als getuige deskundige op. Dierenarts Sophia van Billen. Ja, ja. Ja, ja, en klaar. The streets are swollen, keep them going, going to our hearts. Rain and wind and weather, hell and weather, wishing our God was in the sun. All the things I'm missing, good bills like condition, waiting at Zeg ze maar. Dokter Van Billen, hier zijn dierenarts in Maastricht en Gerard de Peert van de dier
de zadeleer tijdens de reuzenstoet behandeld? Ja. Nu ben ik goed. Ik heb geloof je me dus. Maar jij hebt eerder stond dus. Dat waren maar kneedskeuken. Ja, inderdaad maar. En dat was geen kleinigheid, zo moet ik zeggen. Nee. Berg trof het aan en een halve meter boven de grond. Hangend aan het ketuig van de calèche. Met twee dames die met de benen moe achterin probeerden op te stoelen. Uiteindelijk heeft de firma Damekhuizen de dames een peert uit de calèche waarop een putje staat. Ja! En dan een kalmerend spuitje, Robertje, stuk rustig. Mevrouw de biestendokter, wat kunnen uw cliënten erop doen tot die twee knollen zo schrikachtig zien? Albert! Een peer is geen knol. Dat is een edelbies. En die waren niet schrik totdat die twee dan begonnen te zingen. Meneer, rustig. Mevrouw van Billen, wie is het gegaan met Betsy die naar het gouvernement vertrokken is? Betsy is me toch een trustig verhaal. Ik trof een peer dan in de wei aan de mol. Ja. Gaat overstuur. Wegdraaiende ogen en de bubbelen stenen over een ganse brein. Kalmerende waard, sokkenkleuntjes, roskemmen, niks hoor. Want op de dag van vandaag kan Betsy niet meer ingespannen op een rij. Ja, de man van de morgen. Dank u, mevrouw. Ik mag er niet aan. Ik ben bang dat ze voor de rest van haar peertsleven in de weg moet blijven bij mevrouw van Grunsen. Hoe ze met stootarts en het valideren nog gaat leren. Nou, dan dank u genoeg mevrouw Sophie van Billen en meneer Jacques de Zadeleer. Het is me klip en klaar duidelijk wat hij is gebeurd en wat daar de gevolgen van zijn. Ik wil er nog niet gaan zo, maar het kan gewoon zien hier advocaten tot uw cliënten door dit tribunaal veroordeeld worden om de komende jaren 1 dag in de week met Betsy te gaan wandelen. Dat is voor alle drie goed, maar dat kan me voorstellen. Want hier staat de volgende aanklacht. Muziek alsjeblieft. Griffier! Wakker worden! Benieuwd? Ja. Misleiding van volwassenen en jeugdigen in zaken leeftijd en consumptiegedrag en daarmee het onnuttig opdrijven van de kosten van de krankenzorg. Waardoor de premie voor ons allemaal goed te krabbelen, gebruiken van de populariteit voor oneerlijke concurrentie van ondernemers op het gebied van de afslagmethodes. Kijk, en dat is nu een thema wat A, hartstikke actueel is en B, iedereen letterlijk aan de preek heeft. Dus ik ben benieuwd hoe het Openbaar Ministerie met gaat komen. Meneer de rechter, excuseer dus, maar deze casus wordt zwaar ondersteund door een getuige bekend van radio, DVD, CD, televisie, gezette, de libellen en 100 punten.
ja, verop op als getuige aan charge, afvalgoeroes van Nederland en de Benelux, Sonja Bak. Wie zeg jij? Wel, ook ik achtbaar presidentje van het tribunaal achter iets. Ik ben mevrouw Dr. Anders Sonja Bakker. Wel bekend dieet- en afslankfenomeen. Maar waarom heeft u dan die stoel meegenomen? Er staan als hier 600 in de zaal. Deze is Strikske. De Strikske? Wie is in godsnaam Strikske? Nee, u verstaat mij verkeerd. Ik zei Rikske. U weet wel, Rick Velterhof. Mijn persoonlijk adviseur, assistent, coach, weldoener en liefdevol handteloop. Handteloop? Wat is dat? En die overal een pluim en een stuk van een pluim? Nee, ja, dat is iemand die zorgt dat ze lekker bij de verstaan blijft, strak in het veld zit en happy door het leven is. Nou ja, nou officieren. Wat denkt u mevrouw Sonja Stoere Ducheto Hermans zijn? Mevrouw Bakker, u heeft ons benaderd met een aanklacht tegen de altijd feestvierend duo XL. En omtrent het mislopen van vele euro's. Hoe zit dat? Wel edelachtbare, ik heb na jarenlang toeteren vanuit mijn levensovertuiging een meer dan succesvolle afslagmethode bedacht, welke, ik mag wel stellen, zonder overdrijving, voor een ware hype heeft gezorgd in Nederland. En wat is dan uw levensovertuiging bij die zogenaamde hype? Nou, heel simpel. Eet u slank voor mijn rekening op de bank. Maar ik doe ook heel veel voor het goede doel. Ja, dat lijkt ik roepen met peuts. Wie doe aan de slanke lijn en dat vindt Sonja hartstikke fijn. En geer strak, ugenui brak. Mevrouw Sonja, daarover. Waar woont u nu in Maastricht? Ach god, nee. Ik heb mijn vleugeltjes uitgeslagen naar het gooi. Maastricht? Nee, zo'n negerij spreekt mij niet. Nee, mijn huis staat een blaadje. Dan heb ik nog een bescheiden appartementje voor Wassenaar. En in de weekenden zitten we af en toe eens in Tanzania. Maar ik vertelde u dus over die hype van mij, waarvan de inkomstenbron daar zijn op te drogen. Vreemd, hij eten de mei en juni geregend tot het zich doodviel. De popjes dansen in de straten. Weet u ook, of is het daar alles over tijd? Nee, advocaatjes. Wat ik probeer te vertellen, is dat mijn inkomsten nu fors dreigen op te drogen voor de komst van dat duo Excel daar. Want sinds zij zich laten uitbetalen in kilo's in plaats van in een gage, zijn mijn afslankkuurtje, de Libelle Zomerweek, mijn www.punt zo mager als een lat.nl, mijn 75 boeken, mijn 25 dvd's en het Sonja Bakker appje nauwelijks nog populair. Ja, maar officieren, kunt u Sonja Bakker en uw klagen tot ze euro's wisselen of u heb ik het aan doen? Nou, van denken van wel. En gemerkt zien dus in ook schuldig ook oneerlijke concurrentie. Mevrouw Bakker, ik voel met u mee tot aan de buitendeur van deze instelling. Mijn echtgenote is helemaal bezeten van die rauwe wortelen, die brandnetelen, die beschimmelde tenenkaas, dat krotensap, die springhanenpasta, die blauwe kieverkeutelen. Ik wil daar vanaf. En dus de gedaagde worden voor deze aanvraag acuut door mij voor 1000% in dit gelijk te staan. En doe de groeten aan Rick en aan uw kleptomaan. Prima, orkel, muziek!
uit. Ik ken dat niet tegen voor burgerprogramma voor. Het is verschrikkelijk. Ik ben een verzoekschrift tegen. Wat kregen we dan doen? Tribunaal hooligans in de zaal. Ik kan er even een verzoekschrift in nemen. Ik heb het opzetten, ja. Nee, uitvoering voor de tekst, dat heb ik wel. 3 kilo eer hartelijk. Ik heb er nog niets meegemaakt, maar goed, advocaat. Advocaat. De geval is weg. Wist het vandaag echt niet gebeurd. Ik ben hier in de halve repetitie, ik dacht zo goed. Maar goed. We willen het echt. Hier en de dokter in de koishaven. Meneer de advocaat, wat staat nu in dat stukje proefzaal wat u juist geschreven hebt? Ja, goeie vraag. Zeker van hen die niet kan lezen. Ja, dat gemaakt, ja. Dat stieg niet weer op een sikomen als LTS smaakstoel. En niet dansen. Dat is niet mijn probleem. Enfin, ik kom weer. Dit briefje is van de heer Leo Setien. Is dat aan de maan van aangeklaagde Doris Setien? Ja, hè? Ja. En wie bent het? Ja. De heer Setien, die wil zich beklaagd doen over de gang van zaken. Afgewezen en op juist gezien tot alles is je soepel gaat wie je keurig glaas beer in wie de mond. Ja, dat zag ik soms heel duidelijk. Maar goed, laat ik nu even ten eerste 10 heet gaat de motsen over mevrouw Kasterman. Mutsen. Motsen? Oké. Ik lees voor. Een geachte tribunaal. Misschien is het u gewoon opgevallen, maar mijn Dorike die is gaat verlegen. Dorike? Dorike? En maakt hem onder het pearl. Oh, dan ligt het gaat in een speurt werken. Ja, die gaan weg, hè. Mijn Dorike staat altijd op de achtergrond. Niet omdat ze dat wel, maar ze kunt niet ertussen. Mariage krijgt alle aandacht naar zich toe. Vanmiddag ook weer. En daar kan ik niet tegen. Dan wil ik u even interruperen. Inter wat? Interruperen. Google dat maar eens even. Ik heb geen Google. Juist. En trouwens, wie de maand weet alles beter. Ja, maar goed. De eerste 10 vroeg dus een strafvermindering voor zijn Dorrie. Ze liet zich meeslepen, hè. Niet gaan ze onder bij mariage. En ze meent dat het allemaal zo goed niet. Hè. Ze hebben daar wel eens regel over. En dan moet Leo de zaak weer sussen. Te weten nou, hè, is dan weer precies hetzelfde geval. Hè. En zou het geen Dorrie willen sparen, is zien voor, meneer de rechter. De arme Leo zit altijd tussen die 2 in. Tussen die 2 in? Dan zal het zeker wel tot de mensen lastig geven. Maar strafvermindering, ik dacht het niet, hè. Ik heb toezicht te zeggen en daarom laat ik heen de gezag gaan. Dus hoe? Afgewezen. Muziek. Misleiding van het Limburgs volk, opzettelijk broskeren van gerenommeerde Limburgse artiesten, het shaaien van de goeie naam van Maastricht als vastenavondstad, oftewel verkwanselen van het Limburgs erfgoed, niet in het bijzonder het LVK. Kijk, als ras-echte weekenier en sympathisant van de Kemeleers, die goed hart heeft voor de Maastrichter en de Limburgse en de Wieker van Slavend, gaat mij deze aanklacht natuurlijk op een brengen. Ik ben bijzonder diep geraakt
Want als dit woer is, en willens en wetens, ons cultuur, met een heel goed kaart door die gedachten daar, willens en wetens verkwanseld is, dan helpen we hun leven hier. Want dat zal nog niet eens voor mij volgens. Rustig aan, alsjeblieft. Grijs doof. De eierstruif negeert dat we van onze cliënten mee te kunnen uitstrooien. Er is valikant misplaatst, maar ook moet hoogte van procesorde totaal ongepast. Ja, wat een blunder. Uw cliënten zijn onschuldig totdat het tegendeel hij is bewezen. Je begint al met vonnis, met dreigementen, met hel en verdommenis en veel moeten nog beginnen. Mag ik u allemaal vragen om de asem in te houden? Het lijkt wel groep 1 van de bewaarschouw. Meneer de rechter, hoe de linker niet weet wat de rechter deed, zal ik en meneer Koempel proberen de aanklacht te motiveren. Stipuleren, presenteren, adresseren, afficheren, uiteindelijk het procesrecht te stimuleren. Maar meneer Goed, dat heeft zich academisch verwoord, missaatje. Openbaar ministerieel weerdig. Wat een trouvaille. Wat een majestueuze gratie. Zeg, tuutje voor tuutje. Vergeet ze niet het slijmenteren. Oh, en hoe staat dat LVK eigenlijk voor? Limburg voor Camille. Dat schrijft met een C. En nogmaals, hij heeft niet mishandeld, alleen maar met die hoek. Gedachte, welke die Springsteen in het zoeken van u, die alleen maar dat Amerikaanse schrieken nableren en schaafien voor Dutse boestier waar elke LVK bestaat. Het moet zijn toeken. Het is niet wie van de drie of raden hoor verruimseltjes zijn moesten bij onze gemeenteraad zien. Dat brengt cliënten gans uit het bloed. Daar hebben we veel niks mee te maken. Het wordt een fatsoenlijke vraag gesteld die doorslaggevend kan zien voor de rest. Dus dames, kunt u nog wat van? Wie zit het goed? Kijk, nu komen we ergens, maar voordat ik bij jou ga, wil ik wel aan de advocaten vragen of ze hun mond willen leeg eten voordat ze gaat vertellen. Maar ik vind het wel heel slim, dames en heren officier, dat meesterklasje van hoe kom ik goed voor de dag in Den Haag bij de dikke van Teven, dat dit toch wel geholpen is. Hier advocaat, mag ik u vragen uw cliënten te laten antwoorden alsjeblieft? Edelaarbare onderzeer, hè? Onze cliënten beroepen zich op het recht wat het allermoeilijkste voor hun zal zien vanmiddag, namelijk het wettelijk zwiegrecht. Dan genoeg gelamenteerd. We roepen op als getuige aan charge uit Kierisra. Notaris Louis Lloyd van Wal. Ja, dan moet zich een kind voorzien bij ons opgehaald. Ja, ik zeg de nood is niet, moet zo met je dan. Ja, dan moet zich een kind voorzien, dat je je bent. Voor jou niet koningin, dit wil jou nog veel bent. Ik had nog dat eerder geschoten, maar voor allemaal het niet meer. Ik ben wel van in die geschoten, kijk naar u wat goed ik van je. Senwa, ja. Dag meneer, even voor de noten, hoe schrijft u? Ik ben de Louis Loyens van Wawa. Van waar? Van Wawa. Zit geen familie van de Chinees, wil er al niet van bal. Notaris, even om u een beetje gelukkiger te maken, zet U1 bij Roeda tegen AZ. Ja! Het schönste op de wereld. Ja. Ja, die groene. Ah, signore, maar
alsjeblieft. We zijn hier in de serieus sport. Normaliter, notaris, dan lijkt me hij de een af, maar als notaris lijkt me dat dubbel. Hè? Dus ik zou zeggen, ga er gang, maar hou het alsjeblieft gaat kort. Ja, waar. Nou, notaris Lorenz van Bois, waar staat LVK voor? En waarom stond deze gedaagde 7 keer in de finale, maar winnen de trofee niet? Nou, LVK, dat staat voor Limburgs Vastelovensliedjesconcours. Dat is het Jans geweldige, Jans unieke concours van Nederland. Maar waarom die schöne meisjes niet winnen, is omdat ze Jans gewoon niet het schönste liedje hadden, waar? Nee, natuurlijk niet. Hadden we prijs. Wat denk je maar dat voor een strijd? We roepen als getuige aan décharge. Décharge. Dat zeg ik toch? Décharge, mevrouw Katja Han. Décharge, die is aan u allemaal kan vertellen over de kwaliteit van onze cliënten. Waar? Jouw beurten had ik goed genoeg. Die besliste zijn te kiezen met u. Alles echt het beste, nog ongeveer. Misschien kunnen die schoon de ene zien. Toen dichterbij alles draait al goed de maat. En beurten nog doen, ik had ons geknapt. Als liefde is en hij niet drinkt.
de Trio XL. Je had gedacht dat er niks thuis ging gebeuren vandaag. Nee. Het podium is gelukkig stevig genoeg. Als die gedachten dan weer eens op een knapje zitten. Mevrouw Hens. Tot veer hij aan oerheidsvinding doen, wat we trouwens nog niets gevonden hebben, verklaart iedere getuige hij onder ede. Dus ik ga u vragen om mijn rechterhand op te steken. Ja. En zeg me alsjeblieft na, ik zweer, tot ik de waarheid spreek. En niks dan de waarheid. En anders gaat het stemmen op het LVK. En anders gaat het stemmen op het LVK. Komend jaar wel eens eerlijk. Komend jaar wel. Mevrouw Hens, kent je hier gedaagde? Ja, zeker, oude poedeldame. Dat zien mijn goeie collega-artiesten. Samen vertegenwoordigen veel mijn streek. Al jaren in dat Limburgse vastelavondsgeweld. En het klopt, hun grote hits hebben mijn streek betoverd. Maar Limburg, helaas, gaat minder. Maar dat kan gewoon. Omdat ze in Limburg gaan een ergens zien van de streek. Ja, maar officieren, wie zit dat dan met dat verkwanselen van een LVK? Het is weer pumpjes met knijtskutelen, hè? Wat je hij dan voorbrengt, hè? Gedaagden, heb ik begrepen, houden het LVK in de log. Zien gerenommeerde artiesten, gewaardeerde collega's. Alleen met de NL Limburg, die snappen dus misschien totaal niet. Nou ja, goed, in ieder geval. Meneer notaris Lois van Waar, het staat nog altijd in Kiersrooi. En Katja Hens, dank u voor uw getuigenis en heer gedaagde. In ieder geval, veel succes komend jaar. Mevrouw Hens. Nee, ik hoef geen handtekening van. En ja, de foto heb ik gewoon op de show. Samen ja! En dit pasje gaat u allemaal maar in te drinken. Ik kom wel. Plezier! Iedereen!